speciaals doen. Ik heb een hele speciale koren hier bij me en die staan hier speciaal voor jullie vandaag. Dames en heren, mag ik allereerst alvast een daverend applaus voor al deze mooie mensen die hier achter me staan. In 3, 2, 1. En natuurlijk, wilt u ook wat zeggen? Ja mensen, het is leuk dat jullie hier zijn. We mogen blij zijn met deze mooie plek. Omdat, ook als het regent, kan je hier blijven staan en genieten van onze koor. De koor is vorig jaar september opgericht, Stuk ten Volbe zijn wij. En deze mensen doen elke woensdag hun best om steeds beter te worden. En hopen vandaag bij Miele toch een stukje te laten horen van onze cultuur, maar dan wel in gemeenschappelijke vorm. Dat wil zeggen dat we als team gaan zingen en onze docent, dat is meneer Hendry, die hiervoor staat, dankzij zijn kennis, kunde en expertise hebben wij dat een beetje ons eigen kunnen maken. Hallo, ik laat u horen hier, ja, zo'n minute grabaki, hallo, expertise, zo'n keer, Gianne, Gianne, toen ze zat maken. En ik ga net met mijn docent, mijn applaus voor hem, dames en heren. Ja. We gaan een liedje zingen om te beginnen met jullie op te warmen. Het is nog geen koor, dat is net een verrassing afgesproken met Hendry. Ik zal beginnen met een liedje zelf en daar gaan we door. Is dat goed? Helemaal prima. Dames en heren, nog één keer. Laat je horen. Dankjewel.